Goedenavond, fijn dat u kijkt naar Omroep Zeeland. We beginnen met het overzicht van het laatste nieuws op deze zondag de 11e augustus. De vele openstaande Zeeuwse vacatures moeten in de toekomst grotendeels worden ingevuld door statushouders. Dat vindt de fractievoorzitter van de ChristenUnie in de Provinciale Staten. Samen met D66 heeft de partij vragen gesteld aan de provincie. Ze willen weten of er voldoende aandacht is voor het snel integreren van deze groep. Eigenlijk zijn we pas echt tevreden als de statushouders die er zijn, die graag willen werken, dat die niet de hele dag op hun stoel zitten, maar dat die mee kunnen doen, dat ze van waarde kunnen zijn voor de samenleving. Koppian wil dat de nieuwe Nederlanders via sportclubs en cultuur integreren en de taal leren. Zo kunnen ze snel een opleiding volgen om daarna de vele vacatures op te vullen. Bijvoorbeeld in de horeca. Het zou helemaal mooi zijn als ze dat in vloeiend Nederlands kunnen doen, want dat is op dit moment natuurlijk ook wel een dingetje. Als je in de horeca bent, word je heel vaak in het Engels of in het gebroken Nederlands word je geholpen. En het zou nog mooier zijn als dat gewoon in het Nederlands of in het Zeeuws zou zijn. Binnen 30 dagen moet het dagelijks provinciebestuur deze statenvragen beantwoorden. Leven met een vader die psychiatrisch patiënt is. Trea van Vliet uit Biggekerke schreef er jarenlang columns over in Ochtendblad Trouw. Want Trea's vader Henk was er één uit duizenden met een fascinatie voor boten. Bij hem uitte dat zich in dat hij volstrekt onrealistische ideeën had over dat hij nog rijk kon worden met boten bouwen. Hij had alleen geen geld en geen middelen om het ook allemaal daadwerkelijk te kunnen uitvoeren. Ook had hij last van psychoses en hallucinaties. Mede daarom had ze na de scheiding van haar ouders 16 jaar lang geen contact met haar vader. Ja, hij bezorgde zichzelf en ons gewoon zoveel problemen met hoe hij was toen en hoe hij deed. Dat kon ik gewoon niet dragen. Toch besloot ze hem weer op te zoeken in zijn woonplaats Koudekerke en over hem te schrijven. Omdat ze hem op die manier ook beter kon begrijpen. Dan is het net of je het scherper kunt zien. Dat gek zijn eigenlijk helemaal niet zo erg hoeft te zijn. Ik realiseerde me dan ook veel beter wat een leuke dingen ik meemaakte doordat ik een gekke vader heb. Zo bestelde hij ooit 2000 pakken hagelslag voor zijn denkbeeldige scheepsbemanning. Ja, het was gewoon veel minder ellende dan ik altijd heb gedacht. Haar vader is afgelopen voorjaar overleden. In september komt haar boek Koers houden uit, waarin alle columns over haar vader gebundeld zijn. De 15 van Wolvaartsdijk is gisteren gehouden. Een parcours van 5 rondes in en om het dorp. Bij de mannen ging Moustapha Kedir Tebo, de winnaar van vorig jaar, er al snel vandoor. Met daarachter een groepje volgers met Christian Bosselaar uit Haarlem en Cas Kopmels uit Leiden. Bij de dames liep de Belgische Jolien Denis al snel uit, gevolgd door haar landgenote Tine de Meulenaren. Laura Kleinepier uit Middelburg volgde als derde, maar wel op grote afstand. Vorig jaar was ik hier tweede, maar ik heb nu denk ik bijna 4 minuten sneller gelopen. Dus daar ben ik super blij mee. Ja, enorme progressie gemaakt, dus waar komt dat vandaan? Ik denk langer trainen. Dus ik ben eigenlijk vorig jaar pas op de baan gaan trainen. En dat werkt kennelijk. Kleinepier werd uiteindelijk derde achter de 2 Belgische dames. Bij de mannen was Moustapha Kedir Tebo niet meer bij te halen. Hij won met overmacht in een tijd van 45 minuten en 8 seconden. Net geen verbetering van het parcoursrecord. Jammer, maar hij kon niet harder. De uitstelling, ja, de condition is goed. Maar de uitstelling, ja. Cas Kopmels werd uiteindelijk tweede. Hij had de hoop op een eerste plaats al snel opgegeven. Ik had mezelf van tevoren een beetje een tempo opgelegd van harder dan dit wil ik niet gaan. En hij begon de eerste kilometer, was het al 5 seconden sneller dan dat, dus ja. En ook Baski Kidane uit Poortvliet, hier in het oranje shirt, eindigde als beste Zeeuw op een 5e plaats. Pim en Lisa van Vught uit Vlaardingen zijn in Bruinisse wereldkampioen zeilen in de RS 500-klasse geworden. Op het Gevelingenmeer werden deze en vorige week 2 WK's georganiseerd.
De 2 weken zijn eigenlijk heel goed verlopen, wel heel hectisch. Het is natuurlijk een drukte van je welste. In Zeeland is al veel toerisme en dan nu deze er nog bij loopt het een beetje door elkaar heen. En de meeste voldoening krijg je eigenlijk als de mensen op de kant komen dat ze zeggen, oh wat goed georganiseerd en allemaal goede sfeer. En ja, dan word je zelf natuurlijk helemaal blij. Winnaar van Vught zeilde 3 jaar geleden nog op de Olympische Spelen van Tokio. Vorige week lag het niveau bij de jeugd ook behoorlijk hoog. We zien ook in de VEVA-klasse die dan vorige week gevaren heeft. In het buitenland zie je al Olympische zeilers die ooit gestart zijn in de VEVA-klasse. En ik weet zeker dat er hier ook tussen zitten die uiteindelijk gewoon in de Olympische Spelen terechtkomen. Vrijdag liepen we over de haven heen en dachten van zullen we meedoen met 500 WK. En toen hadden we zaterdag een boot gekocht. En zaterdag trainen, zondag trainen en maandag deden we de eerste wedstrijd. Zeilers van over heel de wereld kwamen voor beide WK's naar Bruinisse. Als het aan de organisatie ligt, was dat niet voor het laatst. Als we even in ons eigen straatje blijven kijken, vinden we het leuk als de RS21 nog een keertje naar ons toe komt. Dat is een kielboot, we zitten met 4 man in 1 boot. En als je dan ook met 60 boten bent, dus de hoeveelheid mensen die komen is dan nog weer meer. En die gesprekken zijn we ook aan het doen nu of wij over 2 jaar dat weer kunnen krijgen hier in Nederland. Het was vandaag zomers warm en de zon die scheen volop. De zwakke wind en de kleine stapelwolkjes vanmiddag boden ook maar weinig verkoeling. Vanavond koelt het onder een heldere hemel af naar zo'n 18 tot 19 graden. De wind die trekt ook iets aan naar zo'n 3 Beaufort en krijgt een duidelijke oostelijke richting. Morgen staat dan die lang verwachte tropische dag op het programma met 31 tot 34 graden. In het zuidoosten halen we misschien wel de 35 graden. In de middag neemt dan de zogeheten dauwpuntstemperatuur vanuit het zuiden toe. Dit betekent dat er vochtige lucht wordt aangevoerd en dan is het niet alleen warm, maar wordt het ook benauwd. Code geel staat uit, dus pas op met fysieke activiteiten, drink genoeg water, zoek de hitte niet op en vooral let op elkaar. Deze tropische hitte lijkt maar 1 dag te gaan duren, want op dinsdag zakken we weer net onder de 30 graden. Ook woensdag en donderdag zijn met 26 graden iets koeler. Kans op fel onweer is op dinsdag en woensdag aanwezig, maar de exacte timing en locatie zijn nog te onzeker om daar meer duidelijkheid over te geven. En tot zover. Meer over het weer en het nieuws in Zeeland op onze site, onze app en ook onze social media kanalen. Nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.